Dick, wat maakt dit een hoop losser? Nee, ja, verschrikkelijk veel. Kijk, ik had natuurlijk al wel een beetje verwacht van tevoren. Ik ken hem, de Bollestreek, ik ken de club Katwijk. Ik heb natuurlijk van tevoren ook heel veel ins en outs al meegemaakt. Zeg maar voor deze wedstrijd, omdat ik alles meekreeg. Maar goed, als je dan uiteindelijk hier bent en staat, dan is het toch wel weer een overtreffende trap. Ja, zeker. Het is wel indrukwekkend. Ik wist van tevoren wel dat er, sowieso ik ken Katwijk natuurlijk een beetje, dat er wat ging gebeuren. Alleen ja, Sander verwoordde het zelf wel eigenlijk mooi dat er zoiets, zoveel mensen op af zouden komen en zoveel dingen zouden gaan gebeuren. Dat wist ik ook niet. En indrukwekkend. Zet alles weer een beetje in perspectief, hè, waar we mee bezig zijn. Ja, heel mooi. Ja. Ja, ik denk dat dit echt geweldig is. Ik stond zelf al met tranen in mijn ogen en kippenvel op mijn lijf. Ja, en als ik dan zie wat er van minuut 1, van half 7 bij wijze van tot vanavond 9:30. Het is echt geweldig dit. Nou, nee, niet verrast. Maar ik vind het wel geweldig dat dit kan. En dat we dit doen met z'n allen. En dat de club dit gewoon echt prachtig ook heeft geregeld. Maar ook bij alle andere clubs. Ik ben echt iedereen echt dankbaar voor deze avond. Ja, want jullie hebben het gewoon in 2 weken in elkaar gezet dit, hè? Nou ja, goed. Ik moet eerlijk zeggen, ik heb eraan meegedacht in het begin en daarna heb ik het helemaal losgelaten. En die mensen hier van de club, ja, dat is gewoon echt geweldig. Van de sportsvereniging tot iedereen, die sponsoren. Ook andere clubs die helpen. En Karim Hadji, die ken ik natuurlijk hartstikke goed. Die dat samen met alle andere mensen van de club verder heeft geregeld. Ja, ik heb natuurlijk dit jaar heel veel contact met Sander. Teammanager en ik als aanvoerder wil je nog wel eens wat regelen samen. Maar in de jaren dat ik bij Katwijk ben begonnen, ja, Sander was hier een bekend gezicht. En Sander liep hier gewoon heel veel over de velden. Dus ja, in de loop van de jaren ga je hem steeds beter leren kennen. En ja, wat ik zeg, dit jaar heb je ineens wel heel veel contact. En dan komt dit verschrikkelijke nieuws naar boven. Ja, verschrikkelijk fanatiek. Maar dan praat ik alweer sneller als sportman. Als mens supergoed, supergoed hart, constant aanwezig voor de spelers. Zelfs nu nog, iedereen kan bij hem terecht. Is gewoon een super persoonlijkheid. En ik denk, als je net hebt gevolgd ook wat hij zegt nadat hij het veld is opgekomen en hoe hij praat. Dat is typisch Sander. Hij kan zich goed verwoorden, hij kan zich goed uiten. Het is gewoon fantastisch. Jullie hebben het echt heel erg moeilijk mee, hè? Ja, dit doet wel pijn, ja, ook binnen de groep. En dat merk je wel heel erg. Sander is zelf een lieve jongen. Een jongen die alles tot in de perfectie wil regelen voor ons. Altijd met zijn spelers bezig is. En dan proberen wij nu zo vaak mogelijk voor hem er te zijn. En dat is wel eens lastig. Natuurlijk doet het wat met een team. En hij was, ondanks dat hij pas net als teammanager zeg maar bezig was, was het wel, had hij vorig jaar, kwam hij al redelijk vaak langs op trainingen. En voelt toch als iemand van je groep het zwaar heeft. En dat ga je als team wel mee om. En ik denk dat het ons positief kracht moet geven eigenlijk voor de toekomst. Dat hoop ik dat het zo gaat werken. En laten we hopen dat hij het eind van het seizoen alles nog mee kan gaan maken. En dat we het een mooi einde kunnen geven. Maar natuurlijk doet het wat met je team. Ja. Dat merk je wel inderdaad. Ik bedoel, het is toch wel een praatje in de kleedkamer. Het is waar de jongens onderling over praten. Dat zijn wel moeilijke dingen. Maar ik denk dat het wel heel goed is dat we hier gewoon als groep ook over kunnen praten met elkaar. En dat tekent de groep wel. Ja. Draag je de topscorerstitel op aan hem? Als je hem pakt? ik hoop nog iets veel moois dat we dat met z'n allen kunnen opdragen aan hem. Alleen dat heb je natuurlijk nooit. Ja, dat heb je wel in eigen hand, alleen dat weet je natuurlijk nooit. Alleen wat ik zeg, het zit dat soort dingen over kampioenschap, Kozakken Boys verloren, we hebben het over, weet je. Dat zit alles in perspectief. Ik zie hem vandaag met zijn kinderen, met zijn ouders, het veld oplopen met zijn vrouw. Ja, dan telt er eigenlijk maar één ding in het leven en dat is eigenlijk je gezondheid. En het is wel triest om dat te zien, ja. En als je het zo ziet, ben je dan blij dat je gewoon bij Katwijk blijft, bij zo'n club? Ja, nee, kijk, tuurlijk, je weet dat dit de charme van die club is. We spelen op hoog niveau, maar het is toch gewoon een familie. In de kantine is het gewoon zoals het in bijna elke gezellige amateurvereniging is. Zo is dat hier ook. En dat is wel het unieke van deze club. En met zulke dingen, met vuurwerk en het is gewoon gaaf. Ja. En zaterdag Gillissen. Ja, maar het is totaal niet belangrijk nu, op dit moment. Ja, dat is een beetje het verhaal, hè. Het leven gaat altijd door. En
Ja, wij moeten gewoon dit seizoen voor Sander af gaan maken. En dat gaan we doen.